In augustus hebben waarnemers in opdracht van het ministerie van Economische Zaken, Landbouw en Innovatie ruim 24.000 zeehonden geteld in de Waddenzee boven Nederland, Duitsland en Denemarken. Dat is 9% meer dan in dezelfde maand vorig jaar. Het viel op dat er zoveel jongen waren geboren. Volgens het Nederlandse onderzoekinstituut Imaris zijn dit jaar in het Nederlandse deel van de Waddenzee 7821 gewone zeehonden geteld. De meest voorkomende soort. De populatie grijze zeehonden groeide ook met 16% naar 2388 dieren. Ruim 10.000 zeehonden dus in de Nederlandse Waddenzee. 40 jaar geleden werden de zeehonden op het Wad nog met uitsterven bedreigd. Er werden toen maar 500 dieren geteld.